Peloton lijkt ietsje korter te komen op de eenzame leider Ashlyn Berry. De Amerikaan van Jack Skill, de jonge renner. 1 minuut en 10 seconden zijn de laatste verschillen. We gaan zometeen hier op de aankomst het klokje erbij pakken. We gaan er zometeen ook de bel bij pakken. Want als de mannen hierboven zijn, gaan we aan de laatste ronde beginnen. Op weg naar de bel voor de laatste ronde. Laatste meter voorsprong, 1 minuut en 10 seconden. Ashlyn Berry, de jonge Amerikaan van Jack Skill, de jonge renner uit Oosterhout. Met nog altijd dus die voordeel van 1 minuut en 10 seconden. Still the advantage of 1 minute and 10 seconds for the rider in the breakaway. Ashlyn Berry van Jack Skill, de jonge renner. 1 minute and 10 seconds was the last given time gap. We gaan het klokje hier soms op de aankomst zijn. Met nog 1 ronde te rijden. Gaan we het belletje laten horen zometeen voor de eenzame leider. Gaat aan de laatste ronde beginnen. Met nog altijd dus de voorsprong van 1 minuut en 10 seconden voor Ashlyn Berry van Jack Skill, de jonge renner. Still in an advantage of 1 minute and 10 seconds in the lead. De motoren van het motorbedrijfsteam gaan hier langzaam boven komen. Wij turen richting het bochtje of we daar al iets kunnen ontwaren van die ontketende Amerikaan van Jack Skill, de jonge renner. De man die al een aantal rondes de wedstrijd behoorlijk inkleurt. Deze derde en afsluitende etappe waar we weldra aan de laatste ronde gaan beginnen. Dan gaan we het klokje erbij pakken. Dan gaan we de bel erbij pakken en laten horen. Want dan hebben we nog 1 ronde te doen. Laatste gemeten voorsprong dus 1 minuut en 10 seconden. Last given time gap was 1 minute and 10 seconds. The advantage of Ashlyn Berry on the peloton. Hier gaat de leider de wedstrijd met de bel voor de laatste ronde. Final lap, Ashlyn Berry. Last given time gap of 1 minute and 5 seconds. 1:05. Dan kijken wat de huidige stand van zaken is. Het klokje loopt mee voor de leider in de wedstrijd, Ashlyn Berry. Met nog 1 ronde te rijden. Ashlyn Berry staat op 1:58 achterstand van de gele trui van natuurlijk Gunning. Dat is de man die aan het stoken was daar aan de kop van het peloton. Die wil daar het allemaal wat korter laten gaan worden. Want ja, 1:58 heeft ook al de nodige bonuscootjes gepakt. Daar komt hij wat korter op dat klassement op de gele trui. Maar we hebben nog 1 ronde te rijden hier zometeen bij Passage. En dan weten we ook de huidige stand van zaken. Laatste meterverschil dus 1:05. We gaan kijken hier zometeen op de ABV. Als we de mannen van het peloton gaan krijgen, ook zij dan de bel voor die allerlaatste ronde. Dan hebben we nog 1 ronde te gaan. Daar komen de voorboden van het peloton. Daar is de peloton. There is the bunch with 1 more lap of racing to do. Encore un tour. Dernier tour. Final lap. Ultimo Giro. Peloton dat hier passeert op 1 minuut en 8 seconden. 1:08 is de gap. 1:08. 1 minuut en 8 seconden afstand voor het peloton. 1:08 is the time gap at this moment. Krijgen we
dus naar het rondebord met daarop de 1. We hebben nog 1 ronde te rijden. 1:10 is de tijd achterstand van het peloton. Op die eenzame leider. Hier in de bonuskaravaan die proberen aansluiten met nog 1 ronde te rijden. We zitten in de laatste ronde. Hoe ver laten ze Ashley Perry rijden? Hoeveel gaan ze nog geven? Of weet deze jonge Amerikaan stand houden? Dat is de vraag die ons gaat bezighouden hier op Wagenstein. Dat is een vraag die we mogelijk over 1 ronde kunnen gaan beantwoorden. Volgende 2 mannen die hier gaan passeren. Gaan ook zien dat er ook voor hen nog 1 ronde is te doen. De mannen die hier passeren met Tijn Veldkamp en Sander Tullemans onder andere op 2 minuten en 15 seconden. 2:15 achter de leider in de wedstrijd. Auto's en motoren die door moeten schuiven naar de mannen die hier inmiddels al zijn gepasseerd. De mannen die al de bel hebben gehoord voor die allerlaatste ronde. Sturen naar het bochtje, naar de mannen die hier nog gaan komen. Het rondebord op 1, het belletje in de hand. Nou, we zitten inmiddels al op een behoorlijke afstand achter de leider in de wedstrijd. Het verschil blijft onveranderd 1 minuut en 10 seconden. Deze mannen krijgen ook de bel voor de laatste ronde, gaan hier passeren en die zitten nog 3 minuten 30 seconden, 3,5 minuut achter de leider in de wedstrijd. Time gap voor de zware vrouw is 3 minuten 30 seconds, 3 minuten 30 afstand voor het groepje dat hier net is gepasseerd. Alles dus hier voorbij in de laatste ronde.